Dit is de sing-along bird. Dat is voor Sito. Hij kan niet zingen en hij wordt er ongemakkelijk van als zijn vrienden gaan zingen. Deze vogel, dit is het doosje. Zet op sing-along bird, sing like a mothafoking bird. Bovenkant. Deze is aan de onderkant, zet je hem aan. En dan hang je hem zeg maar zo om je nek. En als je dan gaat zingen, dan, je moet eigenlijk leren zingen van het vogeltje. Dus je kan ze een beetje zeggen zo, een beetje meeneurien. Met deze linkervogel, als je die zeg maar zo om je nek hangt, krijg je iedereen de zenuwen van. Dus Sito, jij kan zingen.